大家好！为了跟我们的荷兰家人、美国朋友们和香港人一起庆祝荷兰国王节，我几个月以前跟韦立新、韦立凯一起做了这个玩偶支架。在这个影片中，我们会跟你们分享我们是怎么做的。让我们开始吧。好，我很期待做玩偶支架。为了成为一名工人，我先跟爸爸和老三一起买有一些工具。 Zijn jullie blij? Ja, Waarom dan? we hebben gereedschap gekocht. Ja. En een vliegtuig. Heb jij een vliegtuig van de mevrouw gekregen? Dat was aardig, hè? Ja. 隔天，我们跟老幺一起再来去买安全帽和木头。你好吗？因为父母觉得用我们的手跟我们的头脑都一样重要，爸爸会教我们怎么用工具做东西。但开始之前，我们先都想要设计自己的玩偶支架。准备好了吗？准备好了，好，开始。有14公分。哇，很棒。Hij is 40 centimeter. Goed zo, jongens. Hij is niet per se helemaal als het lijstje. Zo is het goed. Dus je moet niet duwen en niet trekken heel hard, maar gewoon de zaag heel rustig laten bewegen. Succes! Wacht, jij legt je hand hierop. Ik doe de eerste ronde met jou mee. Ik dacht ik wel even een drink van nemen. En wanneer is onze pauze? Jullie krijgen geen pauze. Er wordt hier de hele dag doorgereden. Fantastisch! Maar soms maakt het wel het water halen. Oh, vooruit. Wat denken jullie? Is de plank wel of niet gelijk? Gelijk. Even Zo, goed te horen. Doe maar ja. Ik hou van vast. Hij is al dweetje. Wat is die? Dweetje? Dweetje. Dweetje. Zo, perfect. Nou, Nou, dat is een hartstikke duidelijke lijn, Dick. sorry, verder? Nee, Sarah. Wat heb jij haar laten zien? Wacht even. Met wie ben je dat aan het maken? Wat leuk zeg. Moet je kijken zo. Sarah. Mooi Sar. Heel goed. Die wordt toch makkelijker dan we trekken. Nou, je krijgt de slag te pakken jij. Mooi hoor, Vic. Ben je wat aanpassingen aan het maken, Vic? Ja. Oké. Wat zei je zo? Gaat het aardig? Ja. Fijn. Jayo. Papa, ik ben echt te ver aan de achterkant. Ik heb echt niet in hulp genomen. Nee, je kan het zelf echt. Hey! Ja, binnen. Een pan! Oh, hier. Het begin van de poppenkast. Nou, hoor je jongen die miauwen? Oh, daarna nou. Lina, daarna Hey, wat zijn jullie daar aan het doen, jongens? de kast aanmaken. Kijk eens. Hey, Kijk eens, Jamie! Paul. Kom eens binnengekropen. Kijk eens wie er loopt. Wie en jou komt zomaar. Het zijn jouw gongju. Niet jouw Shachi, maar. Oh, hoi tiny Shachi. Jij moet nu erin gaan. Of ik ga met jou erin. Ja, sla gewoon even het stuik hierop. En ik zal het deurtje open doen, dat het dan blijft zitten. Niet te hard slaan hoor, dan sla je dadelijk nog op het ding. Even kijken hoor. Wauw! Even kijken hoor. Oh. Sla er nog een keer in. Wat is dat, Jamie? Icy. Ja, oké. Oké, jongens, nu gaan we de mooie kanten moeten we vooraan leggen, oké? Nou, dit is het begin van het pophuis, jongens. Oh yes! En dan gaan we schroeven. Opa, Poes! Ik ben een zelfvanger. Poes, kom maar. Breng hem mijn handen. Ga maar niet opklikken. Ik helmen. Zo. Nou, sjouw, wat was het? Sjouw? Zelfvanger. Kijk, je houdt hem erbij zo. Recht naar beneden. Een klein stukje maar, ja? Poes denkt, hé, word er
gaten in mijn bekje gedaan. Buiten kan zitten, hè? Ja, dat is lekker hoor. Vind ik niet dat doen, Vic. Niet meer spelen, dat is geen speelgoed. Zal ik hier ook een kijkje? Mijn best. Ga je een nieuwe ketting maken, Saar? Ja. En eentje die van mama. Wil jij mijn plezier? Dat is leuk. Wil jij mijn plezier? Wil je deze soms in een bakje doen, daar zo? Want ik zeg, vind ik niet dat doen, dat is gevaarlijk. Het is geen speelgoed. Fik houdt van experimenteren. Harder drukken, kom aan. Oh ja, nu is die erin, zeker weten. Zullen we bijhouden, ma? Een beetje halen. Ik denk bijhouden. Simon mag mee naar binnen. Victor, hoe hoog mag je zijn? Zeg je, hoe hoog mag je zijn? Tot 90. Kijk, jij neemt boven neer. Recht staan, mannetje. Blijf staan, Jamie, anders kan ik je niet meten. Hij is onder 90. Hij mag wel hier blijven. Hoeveel meter ben jij? Nee, weten. 81. 2 meter? Dat is wel heel groot. Nee, 82. Dan doe je het onder de rechter krijgen. Ja, zeker. Oké, schroef erin. Oh, top. Perfect. Nou, dat is het. Stop. Perfect, Fik. Goed zo. Doe maar Volgende. de volgende. Hij Oké, staat kom maar hier. brengen, mevrouw. Kom je even brengen. Ja. Nou. Dank u wel. Kan ik ook wat ijs? Vic doet ook wat. Ja. Je zei Vic stop. Zeg stop, papa moet ook nog. Zo, je hebt hopelijk het verleden Wat lekkers, hè? Bye bye. Stop. Nee, zacht. Harder, want het is nou deze. Stop. Dat was een goede Vic. Weet je hoe het moet? Ja, ik weet het ook best. Jij hebt een andere vangvaar dan Fik, of niet? Ja. Kijken. Je gaat even rusten. Ja, ben ik. Oké, prima. Ook hier Tot op zo. mij te af. Schroef hem vast. Heel goed. Hé, is de werkman gaan kleien? Ja, kom straks weer terug. Oké. Hé, Sarah en Jamie, wat zijn jullie aan het bouwen dan? IJs. Hoe zeg je ijsje in het Chinees? Pinchili. Pinchilin. Heel goed. Hé Jamie, kun je dat ook al zeggen? Ja, pinchilin. Pinchili. Pinchilin. Staan, ja, omhoog. Wauw. Nou, wat voor je? Oké, dan gaan we zagen, jongens. Yes. Zo, Maar nu is het pas een huis. nu is het een huisje aan het worden, niet dan? Kijk eens. Hoppakee, het begin is er. Ja. Mooi hè? Vic, hier. Nee, 111. Is hier dit steekje. Juist. Rustig aan, hoor. We hebben geen huis. Geen haast. Goed zo, Vic. Goed zo. Kom maar. Jullie is het wel. Goed zo, Vic. Heel goed. Jayo. Niet hakken, hè? Zachtjes bewegen. Rustig bewegen. En niet te hard drukken, want anders dan gaat het juist verkeerd. Juist. Kijk eens hoeveel je al hebt gedaan. Veel, hè? Heel veel kerel. Goed zo. Jayo. Doe niet door deze heen boren, hoor. Deze daar heb je een groot probleem. Papa. Even, hou je tak. Nog even straks aan. Goed zo. En bam. 因为我们需要写功课，爸爸一个人继续做玩偶之家。En, vinden jullie het mooi jongens? Ja, ik wil ook nog meewerken met papa. Jullie moeten eerst je huiswerk schrijven, hè? Raar hè, ik ben in één keer Taiwan hier zo. Raar hè? 看看我们的家人为荷兰国王节带来了什么？ Dit is allemaal voor de Landje. Hallo, ik ben de koning. Haha, wat een leuke poppen man. Ah ja, ik ben een koningin. Ik ben een bovenbol. Wij zijn de koning. 我们和家人在垦丁度过了快乐的假期以后，一起庆祝荷兰国王节。我们将在下个影片中跟你们分享一下。
1,92 man lange bonusdagen. Precies, precies even het half. Nou, laatste stukje en dan op vakantie. Perfect, hè? Hey. Bijna. Had jij niet beter gedaan, jongen? Niet te snel zijn. Mooi, nou, top.